Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De partijraad van de MFK heeft gisteren een motie aangenomen waarin wordt opgeroepen om een regering van nationale eenheid in te stellen. Volgens de partij heeft de regering Ruggenaat op dit moment geen meerderheid in het parlement. De MFK wil dan ook dat de regering Ruggenaat aftreedt. De PAR daarentegen wil vandaag Shaheen El Hage benoemen als nieuwe parlementariër om zo weer een meerderheid te krijgen. De medewerking van de oppositie is echter nodig om de vergadering door te laten gaan. De voorzitter van het Curaçaose parlement, Anna-Maria Pauletta, hoopt niet dat het zover moet komen dat het parlement naar de rechter moet stappen om zo de benoeming van Shaheen El Hage af te dwingen. Ze noemt het een democratisch recht voor degene die is verkozen om ook daadwerkelijk in het parlement te zitten. Mocht de oppositie echter niet mee willen werken, dan moet er wel een stap naar de rechter worden gemaakt, aldus Pauletta. We moeten de democratie eerbiedigen en niet proberen El Hage uit het parlement te houden. Dat zegt Ben Whiteman, oud-minister-president van Curaçao en leider van de politieke partij Pueblo Soberano. Vandaag in de Extra geeft hij zijn mening over de huidige politieke situatie. Hij wil ook dat de regering Ruggenaat naar huis gaat, omdat het volgens hem geen goede regering is. Maar dat betekent niet dat we het democratische proces moeten verstoren, aldus Whiteman. El Hage zou gewoon benoemd moeten worden. Parlementariër Reinox Kalmens heeft in de afgelopen dagen het vertrouwen verloren in minister-president Eugène Ruggenaat. Dat zei hij gisteren tijdens een persconferentie. Volgens de politicus heeft Ruggenaat besloten Suzy Amelia Reumer langer aan te laten blijven als minister, terwijl hij eerder aan Kalmens had gezegd dat die een nieuwe minister van Gezondheid mocht aanstellen. Kalmens gaf een persconferentie over de reden waarom hij de partij PIN heeft verlaten. Volgens hem heeft de partij haar eigen doelstellingen gebroken in de afgelopen 3 jaar. Minister-president Eugène Ruggenaat benadrukt dat hij geen belofte heeft gedaan aan Reinox Kalmens over de benoeming van een nieuwe minister. Dat kan ik ook helemaal niet hebben gedaan zonder eerst te overleggen met onze coalitiepartij en met het bestuur van de PAR. Volgens hem heeft Curaçao op dit moment vooral volwassenheid in de politiek nodig en dat is volgens hem zijn eerste prioriteit. Refineria di Curaçao hoopt snel een nieuwe partner te vinden voor de raffinaderij. Dat zegt de interim-directeur Marcelino Chonky de la Noy. Er is gebroken met Clash, maar we hebben verschillende partijen die al eerder interesse hebben getoond. Daar gaan we mee praten en hopen er voor het eind van het jaar uit te komen, aldus de la Noy. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao raadt de regering Ruggenaat aan om het aanbod van Nederland om te investeren in Curaçao direct aan te nemen. Nederland verbindt voorwaarden aan een nieuwe coronalening en volgens de VBC is het goed voor Curaçao als we daadwerkelijk meer economische ontwikkeling krijgen door de investeringen vanuit Nederland. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.